Ja. Hi Dennis. Ja, Leon. Hoi. Hallo. Goedenavond. Zijn we weer. Hebben we er zin in? Zeker. We hebben er zin in. Is dit een jingle? Dit is een jingle. Dit is eigenlijk wel een mooie jingle waardig dit, hè? Ja. Ja. I love it, I love it, I love it. I love it. Oké. Okay. Ja, dit is dus achtervolging jazz. hoorde ik net iemand zeggen. Achtervolgingsjazz. Zeker. Oké. Okay. Wie kwam er mee? Ja, ik kwam er mee, ja. Wat vet. Wat heb ik dan? Wat is een hele collectie van? Het is Kapok. Nee, Kapok. De Kapok is een Nederlandse trio van een gitarist, een drummer en een blazer. Die eerder dus meer dit type muziek maakte. En nu ook best wel elektronisch aan de gang zijn en hele wazige dingen aan het maken zijn. Oh, ik hoor mezelf terug op de telefoon. Ik denk, wat oh hoor. Ja? Oké, sorry, ik was even afgeleid. Maar oké, dat was ook wazig. Ja, dat was hem dus. Dat was ook even wazig. Ja, vet. Amerikanen van Kapok. Oké. Okay. Het bandje heeft ooit in Dave gestaan. Oh. 2013. Oké. Okay. Op Rariteit Kabinet Festival. In ieder geval iets wat jij georganiseerd had. Super tof festival. Ja, okay. Ja. Hey, we zijn er weer met een nieuwe uitzending in onze vernieuwde studio met nieuwe makers en een nieuwe gast. En hier aangeschoven is... meneer Kramer. Meneer hallo, Kramer. Goedenavond. Rob Kramer. Hallo dan, hallo. Welkom. Wat een eer om met jullie te mogen zijn. Nou, ja. het is een eer om u te mogen ontvangen. Ja. Mogen we je zeggen, dat maakt het allemaal wel makkelijker. Ja, dat maakt het een stuk makkelijker. Het is jammer dat jullie geen bier hadden trouwens, maar voor de rest... Ja, we hadden er niet op gerekend. Oh, wel, ik heb misschien nog wel iets... Nou, aan de andere kant, ik vind dat het belangrijk is om meneer Kramer uit te leggen dat radiomaken tegenwoordig anders gaat. Het is met spits... Serieuze business geworden. Het is zonder bier en zonder vinyl. Het is, nou, je weet wat er met Radio 3FM gebeurd is. Hè? Die zitten nog op 11% of zo. Ja, dus, ja precies. Maar die zijn niet meegegaan met de tijd. Nee, dat is waar. Ah. Ja, dat is waar. Ja.
Tegenwoordig moet je jonkos roken, weet je wel. Oh ja, wat zijn dat? Oké, ik voel hier een kloof aan zitten die ik zelf normaal ook al heb, maar nee. Dus, en jou. Een nieuwe over de kloof dit. Oké. Maar het is dus zo, we hebben twee nieuwe makers in de studio. Harold de Boer van Pop in Overijssel en Pim Kokkeler van het Booster Festival. Zit je daar zo? Zit een stukje verderop. Zit ze net niet achter de camera's, ja? Hier zo, ja. Die mannen die gaan straks tweede uur radio maken. Ach, zag. En die komen ook al eerder even bij ons in de uitzending aanschuiven om te vertellen wat ze dan precies gaan doen. En zij kwamen iemand tegen en die hebben ze meegenomen. Dat is Rob Kramer. En Rob Kramer, tegen. Ik heb ze hier naartoe gebracht. Oh, je hebt ze gebracht. Oh god, jullie zijn netjes afgezet. Ja, ze zijn afgezet. Ah. Worden ze opgehaald? Nu komt de waarheid. Nu zijn ze van jullie. Oh, god. Onze verantwoordelijkheid. Jullie helemaal. Hoe laat moeten ze thuis zijn? Wanneer zei je moeder ook weer dat je thuis moest zijn? En Harold de Boer, je mag niet roken van je moeder. Ah, vooral niet in beeld. Nee. Hey, maar Rob, kun je eens heel even in het kort vertellen wie je bent en wat je doet voor de mensen die dat nog niet kennen? Op dit moment werk ik bij Artes, bij het conservatorium. Maar daarvoor heb ik heel lang in deze stad rondgedobberd. Ja. En wel bij het Burgerweeshuis als manager van alles. En daarna bij het productiehuis ON ook als manager van alles. De manus van alles. De manus van alles. Niet te verwarren met het manootje van alles. Nee, manootje van alles. Manootje van alles is iemand anders. Ja. Ja. 75 jaar vrij. Dat dacht ik. Ik zag het. Ja. Om er maar eventjes met wat nieuwtjes te komen. Ja. Dat mogen we gewoon zeggen. Manu Schrijver hier, voormalig manus van alles. Nieuwtje. Bij Burger is nu werkzaam voor... 75 jaar vrij. Precies. 70 weken lang zag ik dat hij... 70 weken lang. Ja, Mano. Als hij dat 5 weken eerder had gedaan, was het echt een mooie aftal geweest. Ja. Oké. Maar daarvoor zijn we niet. Nou ja, ik wou nog even zeggen, Mano, als je dit hoort... Gefeliciteerd. Ja. Lekker, heel goed. Applausje, ja. Dan moet hij het doen, hè, dat knopje. Ja. Vroeger deden we gewoon met de hand. Oké. Okay. Mano, gefeliciteerd. Precies. Mano, vriend van de show. Oké. Maar omdat Rob zo vriendelijk was om even aan te schuiven en ook niet alle tijd van de wereld heeft, gaan we eigenlijk even verder met het volgende rubriekje. Ja. Dat is het nieuwtje uit Deventer, of nieuws uit Deventer. Ja. En een van de dingen waar de Stentor bol mee stond de afgelopen weken. Heb je niet kunnen missen. Nee. Als je de Stentor hebt dan, hè. Precies. Ja. Als je Netflix hebt ook. Oh. Mm-hmm. Want de Stentor kopte. Netflix-schildering verrast Deventer. Nou. Volg de hele dag het nieuws op Stentor.nl en de Stentor-app. Echt waar, staat het erbij, ja? Oh mijn god, dat was een developing story. Yes. Breaking news. What? Yes. Ja, nou, dat is een paar dagen, dat is al een tijdje geleden alweer gebeurd. Vorige week. Ja. Ja. We zijn actueel programma, toch? Ja? Niet, ja. Wij zijn semi-actueel. Ja, één keer in de twee weken. Semi-intellectueel, semi-actueel. Ja. Al een beetje moi. Oké. Maar daar waren jullie het dus over hebben. Nou ja, kijk, het is natuurlijk zo. Hè? Netflix heeft een kunstenaar betaald. Wiljo, de achternaam, Rauwenhorst. Ja. Om voor een nieuwe serie. Ik ga de naam niet noemen, want ik vind dat we dan meewerken aan het idee van Netflix. Hoe heet dat ding? Maar voor een nieuwe serie een grote mural te maken. Een painting. Mural. Ja. En dat hebben ze gedaan zonder een vergunning daarvoor aan te vragen. Ja. En daar was nogal wat om te doen. Dat is best wel lelijk. Wat vinden jullie daarvan? Nou, mag ik daarop inhaken? Ja, graag. Ja? Nou, ik vind als jij als groot bedrijf daar een artiest voor betaalt om dat te doen, vind ik persoonlijk dat je daar een vergunning moet aanvragen. En vooral als je dan gewoon, ja, ik weet niet. Het is reclame, hè? Het is reclame. Het is commercie. Ja. Kijk, ja. Ja, vind ik. Ja. Het is reclame. Het is gewoon reclame. Laten we eerlijk zijn. Tuurlijk, het is reclame in een verpakt als kunst. Maar onderaan de streep is het gewoon reclame, want er staat gewoon Netflix onder. Ja, precies. Oké. Okay. Ja, rechts onderaan. Dat klopt. Ja, precies. Ja. Dat is later trouwens weggehaald. Dus, hè? Alleen de N staat. Er staat alleen nog maar een N van Netflix. Of van niet door Netflix. Niet van Nico. Maar kijk, weet je wat het is? Ja. Gewoon, het is een grote muurschildering. Dat is op zichzelf hartstikke tof. Het fleurt de stad op. Het ziet er goed uit. Je kan ervan vinden wat je vindt in smaak. Maar hè, de muurschildering is hartstikke tof gelukt. Ja. Maar het is een opdracht van een groot commercieel bedrijf die hier geen vergunning voor aan heeft gevraagd. Die hiervoor alleen de kunstenaar heeft betaald, maar niet de plek of de stad voor heeft betaald. En de discussie is nu, moet de gemeente dit wel of niet toestaan? En de gemeente David heeft ervoor gekozen om te zeggen, hij moet voor 18 maart van de muur af. Ja, Rob, wat zeg jij daarvan?
Ik stoorde mij persoonlijk meer aan de ongetwijfeld ook gesponsorde uiting daarnaast executieverkoop. En de gevel daarnaast vond ik veel lelijker. En ja. Natuurlijk betaalt ja. Netflix de kunstenaar, maar dat ja. lijkt me het minste wat ze kunnen doen. Ja, dat vind ik prima. Ja. Dat vind ik prima. En heren, waar hebben we het over? Je had de achterkant van het nieuws moeten lezen. Onrustige cellen. Ja. Ja. Vechthondje kan spuitje krijgen. Het echte nieuws is meestal aan de achterkant van de pagina. Ja. Maar laat toch dat lekker die muren. Dit is toch, het is een cool ding. Absoluut. Kom uit de kraaktijd, daar schilderen we hele muren vol. Hadden we ook geen toestemming voor. Werd dat gesponsord? Ik weet het niet. Het werd door de gemeente vanzelf weggehaald. In dit geval moet die meneer dat zelf weghalen. Dan gaat Netflix ongetwijfeld betalen. Er is weer wat gebeurd in Deventer, zeg ik dat dan. Dat is wel wat onderscheidt ons van Almelo? Dit soort activiteiten. Ja, want in Almelo, daar hebben ze geen Netflix gekregen. Hebben ze geen muren zelfs. Nee, hebben ze daar internet überhaupt? Nee, dat vraag ik me nog. Dan kunnen ze ons in ieder geval niet ontvangen. Dat scheelt alweer. Nou ja, maar op een ander blog stond er dus dan maar zeggen dat wij als Deventer enigste werd dus bij ons. Is het dus weg, mag het niet. En die andere plekken waar het gebeurd is in Nederland, mogen ze laten staan. Dus maakt dat Deventer wat? Nou, daarom zeggen ze van in één keer, de blog, ja, Deventer houdt niet van kunst. Yo. Ja, dat staat letterlijk op een hiphop in je smoel. Ja. Maar is jullie probleem nou dat het commercieel is? Of dat het lelijk is? Of dat de gemeente het weg wil houden? Weet je wat ik jammer vind? Dat dit ervoor zorgt dat de gemeente graffiti of mural art negatief op de kalender krijgt. Wel nee hoor, dus hebben ze pracht met heel kort geleden was er nog... Street Art Street, ja precies. En ik vind dat namelijk echt gek. En de gemeente Deventer, die gaat er volgens mij ook best wel goed mee om. Want die zijn samen met Street Art Streets op zoek naar vette plekken voor murals. En nu misbruikt Netflix zo'n muur met hetzelfde initiatief om reclame te maken. Wat supergoed werkt, want iedereen heeft het over. Ja. Stentor, Koek FM, weet je wel. Als Koek FM is geweest, dan weet je het wel. Dan staat heel Nederland de boel mee. Ja. Ah. Dat vind ik wel jammer. Ja. Maar hoezo misbruikt? Je zegt misbruikt. Misbruik is een beetje vergezocht. Maar ik vind dat Netflix op dit moment op deze manier iets tofs inzet voor eigen gewin en voor zogenaamde guerrilla-actie, terwijl er geen schoonheid achter zit. Het is puur commercieel gewin. Iedereen die weet nu wat die serie is en iedereen die wil nu die serie gaan kijken. Ja, ik krijg ook elke dag mailtjes van Netflix dat ze een nieuwe serie hebben en dat die precies past bij mijn profiel. Ja, vind je dit leuker? Heb je toestemming voor gegeven? Nou ja, is dat zo? Ja, anders mag je niet gebruiken namelijk. Oh, dat is de nieuwe AVG. AVG, ja. Wat is nou echt grijzelijk lelijk was geweest? Als het nou gewoon een grote lelijke tag of... Je bedoelt nog lelijker dan die gevel waar het op zit? Ja, precies. Ja, ja. Ja, dat is onmogelijk. Ja. Dat is echt onmogelijk. Dat is wel, ik bedoel, locatie is prima. Maar... Boe, het is er gewoon toffer van geworden. En weet je, hoe vaak proberen wij met z'n allen in deze scene die dingen te verzinnen die we cool vinden en die niet kunnen, die guerrilla zijn en net over het randje. En nu zitten we te emmeren over iets wat we minstens één keer per week kijken met z'n allen. Ja, dus het moet gewoon kunnen. Ja, nou, gewoon ik vind het ook prima. Als de gemeente het had laten hangen, was het minder cool geweest. Okay. En als wij het er niet over hadden, dan was het natuurlijk doodzaaiend. Dan was het minder geweest. Ja. Daar is het denk ik ook wel een beetje op te doen. Ja. Een beetje uitlokken. It's happening hier. Eén partij die vindt het helemaal te gek wat er gebeurt. En dat is Netflix, want die ziet het allemaal gebeuren. Ja, die denk ik, ben op Koek FM geweest. Leon heeft het erover gehad. Ja. Rob Kramer heeft het erover gehad. En jij vond het niet mooi. Dus ja, dan weten ze dat oké is. Nou, ik heb niet gezegd dat ik het niet mooi vind. Nou, je vond het niet kunnen. Vind de actie vind ik niet mooi, nee. Ik vind de actie van Netflix echt niet mooi. Als het burgemeester nou iets gedaan. Ik vind het vervelend, want door dat is heel anders natuurlijk. Burgemeester was geweest, was vet geweest. Wat jammer is, door er wat over te zeggen, is het lijkt net alsof je, zeg maar, wil betuttelen en dat je vindt dat guerrilla-acties niet kunnen. Ik ben heel erg voor. Ik ben voor ongevraagde kunst. Behalve als Netflix het doet. Behalve als er een commercieel gewin de drive is van de actie, zeg maar. Dat is nu wel hoe het is. Ja. Netflix heeft het niet gedaan omdat ze graag die muur zo mooi wilden maken. En dan kun je inderdaad zeggen, ja, Dennis loopt niet zo te zeiken. Het ziet er toch mooier uit. Ja, snap ik wel. Maar voor mij is het toch de bijsmaak van... Dennis, je loopt te zeiken, echt waar. Oké, dankjewel, man. Nou, daar sluiten we hiermee af. Dankjewel, Rob Kramer. Graag gedaan. Blijf nog even zitten, trouwens. Ja. Want... Nou ja, we hadden nog een dingetje uit Deventer, toch? Waar jij over wilde praten. Vind ik ook wel interessant. En dat is... City-market. Ja, hou ik me verre van, trouwens. Ja, inderdaad. Dat stond dus inderdaad... Dat stond 23 januari in een krant waar ik de naam niet mag vernoemen, want dat is anders sluikreclame. Het is Stentor, toch? Ja.
Het gaat erom, laten we zeggen, de eerste officiële stadsmarketeer, Carlijn Leenders. Maar Carlijn, als je luistert. Ja, maar ze komt dus uit... Niet Carlijn Ribbers. Nee, geen Ribbers. Leenders. Ja, Leenders. En ik zie niet zo gauw waar ze nou, wat het nou staat, maar zij komt dus niet uit Deventer. Dus? Nou, dat is mijn vraag. Dat vind ik dus, nou ja, ik vind het op zich vind ik dat interessant. Waarom komt daar iemand vanuit buiten Deventer? Terwijl je eigenlijk als Deventenaar misschien wel... Ik kom ook buiten Deventer vandaan, hè? Maar... Nogmaals, ik hou me hier verre van, hè? Koekenfem is een xenofobe zender. Oké. Okay. Nou ja, ik weet het niet. Maar het grappige vind ik dan wel weer... dat ze een foto maken in het havenkwartier. Ja. Het mooiste stukje van Deventer. Ja, vind sowieso ik waar, hoor. De havenkwartier is zeker het mooiste stukje van Deventer. Nou ja, ik vind het gewoon... Ja. Het moet niet kunnen. Nou, dat zeg ik niet. Ah. Ik zeg niet. Ik vraag maar wat zeg je dan wel? Ik vraag eigenlijk, waarom? Waarom? Zullen we dat bellen? Waarom komt... Ja, man. Carlijn, bel even. Als je hier iets over te zeggen hebt, ja, bel dat even. Dat zou echt heel erg leuk zijn. We geven je acute promotieprijs. De Leon promotieprijs. Ook okay. Een paar kudos. Die is al twee gekaapt, was genoeg, toch? Die is al gekaapt. Oké, dat was zo meteen een awardshow dit hier zo. Ja, zeker. Dus... Nou ja, oké, okay. Nee, maar het was gewoon eigenlijk een oprechte vraag. Het is niet dat het niet mag, dat zeg ik niet. Het zit gewoon van, waarom? Nee, je kunt er maar mee zitten, dat is, ik snap dat. Nee, ik zit er niet mee. Oh, ja, ik zit er echt niet mee. Ik vind het nog veel erger dat er iemand uit Zwolle straks radio gaat maken bij Koek FM. Ja, daar, dat zijn de echte problemen van cultureel Deventer. Nou, okay. En hebben jullie het nog niet eens over de Viking gehad? Nee, daar gaan we niet over beginnen. We worden betaald om het er niet over te hebben, Rob. Ah, was dat het? Precies. Ah, okay. Daar hebben wij steekpenningen voor. Daar gaan die miljoenen naartoe. Ja, was dat het? Ja. Nee, dat hebben we bewust. Daar gaan we ons niet in, want dat is een... Hey, om heel even af te sluiten en weer wat muziek te gaan luisteren. Rob, waar heb jij deze week... de week is pas maandag. Waar heb je vorige week veel naar geluisterd? En wat zou je willen horen op Koek FM Radio... zonder dat er auteursrechten aan verbonden zijn... omdat we anders uit de eten worden gehaald? Oh, dat is een hele lange zin. Maar ik denk dat dat toch de release van Amélie wordt. Kijk, eigen koek eerst, zeggen wij dan, hè? Is dat niet... Laat me alleen. Ja, ze luistert, ik weet het. Oké dan, ik ga hem even opzoeken. Kun je even wat vertellen over die track? Ja. Als je dat kun je hem aankondigen? Je mag hem zelf aankondigen. Nee. Daar hebben hier onze man... Je haalt gewoon de playlist voor de jongens eigenlijk gewoon weg. Oh. Ja. Oké. Maar verder... Kapok, zou ik zeggen. Kapok. Had ik nou jullie playlist aan de kloten, jongens? Zeker. Oh, jee. Ja. Heb je een andere track dan, Rob? Hey? En waar heb je nou veel naar geluisterd? Ja, iets wat niet uit je eigen stal komt. Dat is een simpele stal komt. Ja, die. Nee. Jongens, ik luister nergens naar. Ja, niet. Geloof ik niet. Nee, maar dat, jij bent ook wars natuurlijk. Jij luistert naar niemand. Oh, ik lijk op jou, wou je zeggen. Wat heb ik ontzettend veel geluisterd afgelopen... Ik heb heel veel geluisterd naar... dat hebben jullie vast niet, Nova Materia. Ja. Met name die track die ze op de dubbel single hebben gezet. En die vind ik echt waanzinnig. Ik zag ze op Noorderslag. All the way, North Power, Follow You All the Way, Apparence. Apparence. Het is een duo uit Zwitserland. En jongens, ik had echt beweging in de huppen zitten tot ik Aris Roording zag dansen. Toen dacht ik van, oké, dat gaan we niet doen. Hey, komen ze uit Frankrijk of Italië? Zwitserland. Oh, sorry, je zei het al. Of Oostenrijk, Zwitserland. Oké. Het is een duo. Als je die ooit hier een keer kan in de perifeer of ergens anders, check die gast. Oké, dan. Nova Materia, nieuw materiaal hier op Koek FM, getipt door Rob Kramer. Rob, dankjewel. Tot de volgende uitzending. Bedankt. Thanks, ciao. Bedankt. Yo.
Dit was Nova Materia. Nova Materia. Met track Aparez en Ansuenos. Ik weet niet wat het betekent. Weet iemand wat het betekent? Met Aparez en Ansuenos. We zijn weer gaan met de bezinnen op gang daar. Het is, ik denk dat het Spaans is, man. Ik ken een track die heet Noche Suenos, maar daar weet ik ook niet van wat het betekent. Ja, Noche is ons volgens mij. Of nee, de nacht trouwens. Maakt niet zoveel uit. Goed verhaal dit. Echt. Super. Ja. Hey. Het is tijd voor een beetje dub. Een beetje dub. Zware bas. Dub, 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 dub. En ik had een track van Boofy. Boofy. Die gast komt uit Engeland. En die heeft een nieuwe EP uit op Tectonic. En dat is het label van Pinch. Dubstep label. En die track heet... ik heb hier Back in the Box, maar ik weet niet of dat ook degene is die ik wilde draaien. Ja, Back in the Box. Dat vind ik wel leuk, want er wordt dus nog steeds dubstep gemaakt. En dit is dus hartstikke jong, dit van vorige maand. En ik vind het super tof. Ik heb hem al besteld en hij komt op vinyl naar Nederland vanaf Red Eye Records. En meer heb ik er eigenlijk niet echt over te vertellen, behalve dat ik hem heel veel heb gedraaid de afgelopen tijd. Dus het dubje van Dennis van deze week, en vorige week ook, omdat we maar één keer in de twee weken uitzenden. Boofy, Back in the Box. Dubje van Dennis, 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 Dennis.
Dat was Boofy. Ja. Met Back in the Box. Back in the Box. Back in the Box. En wij zijn ook weer Back in the Box. Ja, ze zeggen dat Facebook onderbroken is, maar dat gaat gewoon door, zegt hij. Dus ja, gewoon doorkijken op de YouTubes. Voor iedereen die ons niet meer hoort. Ja. Ik denk dat het komt omdat die plaat van jou... Ja, hier is hij inderdaad. Hey. Has major issues. Oké. Okay. Zijn we nog live op Facebook? Ik gooi hem er gewoon nog een keer in. Hoppakee. Zijn we net gedeeld door iedereen. Echt net door een aantal grote kanalen zijn we gedeeld. En we hebben uitgeflikkerd. Gebeurt er dit? Oké. Okay. En jou? Ja. In de studio. En daar zijn we weer. We zijn weer live op Facebook. De Facebook op jou. Dus, ja, daar zijn we weer. Voor iedereen die nu inschakelt. En dat is iedereen. Want we zijn net pas weer live. Deel deze stream alsnog eventjes. Deel je stream. Hey. Aangeschoven zijn onze nieuwe makers. Pim en Harold. Hallo. Harold en Pim. Hallo. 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 Harold de Boer, ik begin bij jou, want we hebben één microfoon. Dus dat is net zo makkelijk. Ik ben er. En jij bent ook een beetje het leidend voorwerp van dit hele gebeuren. Want jij bent Harold de Boer en jij bent coördinator van Pop in Overijssel. Correct. Welkom. Dankjewel. Dankjewel dat ik hier mag zijn. Ja. Hey, en jij bent dus ook nu nieuwe maker bij Koek FM. Ja. En wij supporten nieuwe makers, zoals je weet. Jullie gaan... Jij gaat vanaf nu elke twee maanden een keer een uitzending maken bij ons. Net als Demi van Eigenzinnig dat vorige of twee weken geleden heeft gedaan. En ik ben benieuwd wat je eigenlijk van plan bent met dat uurtje. Nou, dat kan ik je wel uitleggen. Ja, doe eens. Met Pop in Overijssel, wat ik doe eigenlijk, ik ben in opdracht van de drie poppodia, ben ik met talentontwikkeling bezig in de provincie. Ja. En een onderdeel daarvan is de Overijsselse popmuziek beter op de kaart zetten. Mm-hmm. En hoe kan dat beter bij een wereldwijd radiostation dan Koek FM? Want wie de media heeft de wereld. Kudos voor deze man. Dat is Zwolle. Nou... Ja, dat is dan meteen eigenlijk mijn eerste vraag. Hoe is het voor jou om als Zwollenaar bij zo'n echt Deventers station radio te maken? Ja, heel confronterend, maar ik ben wel wat gewend. Ik heb de afgelopen 4 jaar bij het Burgerweeshuis gewerkt. Ja. En ik zag dat Mano net keek. Die heeft me wel eens om de oren geslagen met Eagles sjaals. Oh ja. Nou, ach ja, toen pakte jij je sjaal met van de frikken sjaal? Nee, hoe heet ik het? De frikandel speciaal. De frikandel speciaal. Dat was een hele goede terugkomer, hoor. Ja. De frikandel speciaal. Hey, maar... Dus. En, sorry man. Ja, nee, sowieso echt een hele goede sjaal, Leon. Heb jij hem ook? Nee, ik ben daar niet hip genoeg voor. Hè. Jammer. Maar Harold, ja. Wat ga je in dat uurtje ongeveer doen? In dat uur gaan we eigenlijk alleen maar Overijsselse muziek draaien van de afgelopen 2 maanden. Zodat we als we over 2 maanden weer terug mogen komen, hopelijk. Weer, primeurtje bij deze. Ja. Dan doen we dat weer over de... Nou ja, nu de komende 2 maanden. Cool. Dus alles wat is uitgekomen van januari tot aan nu, hebben wij een selectie van gemaakt, Pim en ik, om dat aan de mensen te voeren. Op de seconde af had ik begrepen. Op de seconde af, ja. Ik hou van lijstjes. Heel strak programma. Heel mooi, heel mooi. Hey, jij hebt meegenomen niemand minder dan chef de cuisine van Booster Festival, Pim Kokkeler. Pim, ook welkom. Yes, hallo. Ik zou zeggen, pak de microfoon. Ja, hij is onderweg. Nice. Yes. Hey, en ik wil niet zeggen de man achter, maar je bent wel de man achter Booster, als ik goed begrijp. Nou, dat wil je niet zeggen, dus dat hoeft ook niet. Dat is niet gelukt trouwens. Mag Dennis dat zeggen? Ja, dat mag dat Dennis mag zeggen. Nieuwe rubriek. Mag Dennis dit zeggen? Het zou heel goed zijn. Zullen heel veel mensen ook fijn vinden als dat een keer precies wordt uitgesproken. Dat heel gewoon dingen zijn. Mas Messi geeft alleen dan wel een... Oké. Wat? Goed verhaal. Hey, maar Pim, vertel eens man, wat doe je voor Booster? Voor Booster, ja, hoe zeg je dat? Ik ben projectleider daarvan, dus ik probeer een beetje de plannen te smeden en uit te voeren. Maar ik heb wel echt een te gekke crew met studenten van Artes en een aantal freelancers die helpen. Dus dat is echt een feest. Ja. Nice. En wat doe je verder? Want je doet veel en veel meer dan alleen Booster volgens mij. Ik doe wel een paar. Ja, ik vind het leuk, denk net als jij, om gewoon vooral heel veel verschillende dingen te doen. Dus ik speel zelf ook, maar ik speel gitaar in een aantal bandjes. En ik organiseer zelf ook avonden. Ik kom zelf uit Hengelo, dus ik voel me ook een beetje indringen hier als het mag. Ik heb alleen geen club om een sjaal van te hier dragen. Zijn we allemaal welkom. Het is gewoon één groot warm toch nest. Wel? Eén warm nest hier. Ja, dan weet je, een sjaal van een club is niet echt het probleem. Het is meer een sjaal van pek.
Als dat het geval zou zijn. Als dat het probleem zou zijn. Nou, ik heb ook geen Twente-sjaal. Dus, daarom vind ik, Dennis, wij moeten dus daarom een sjaal hebben van Koek FM die dus iedereen met elkaar verbindt. Een Koek FM-sjaal. Een Koek FM-sjaal. Nou. Alle kleuren uit Oost-Nederlands. Gewoon alle regenboog bedoel je. Gewoon een regenboog-sjaal. Ik zit nou zo'n beetje... Wat? We hebben nog wel een fanatieke... Oh, ja, fanatieke breivereniging. Ik zit trouwens naar jouw hoofddeksel te kijken. Als ik een gele op zou doen, dan zijn we echt Koek FM, zeg maar. Dan is het wel echt rood-geel kleuren van juweel. Ja, volgend puntje. Oké, okay, Pim. Check. Wat deed je nog meer? Je speelde ook muziek? Ja, spelen. Ik zit in een soort van stichting in Engelo, waarmee we een watertoren anti-kraak runnen. Oh. Daar doen we ook allerlei leuke dingen. Festivalletjes, debatavonden. Misschien wel een keer radio maken. Tof. Ja, toffe dingen doen we daar. En ik vergeet vast altijd dingen, maar dat along the way doe ik van alles. Ja. Nice, man. Ja, dat is leuk. Ik heb het wel naar mijn zin, eigenlijk. Welke bandje speel je? Ik speel in Roots Creation, zijn eigen reggaeband. Daar ken ik jou van. Ik wou net zeggen, zo hebben we elkaar ooit ontmoet. Ja, ja. Rariteit kan lang geleden, inderdaad. Ja, mochten we daar spelen, inderdaad. En ik speel bij Kenny B in de band. Tof. Ik speel af en toe met Roots Rising mee. Verschillende, gewoon heel veel verschillende projecten ook, eigenlijk. Ja. Wel veel dub reggae, als ik zo hoor. Ja, ja, net hadden we het net over. Weet je, mijn passie ligt wel in space muziek, zeg maar. En in de meest brede zin des woords. Dus als je maar gewoon goed op kunt chillen, ja. Tof. En ik hoop dat we er veel van gaan horen zo meteen. Jongens, jullie krijgen straks vanaf, dat is al over 20 minuten, hebben jullie gewoon jullie eigen radioprogramma. Hoe is dat? Volgens mij wordt het best wel tof. Vanaf 8 uur de mannen van Pop in het Overijssel, want dat is een beetje de vlag waar het onder hangt vanavond, gaan ons veel nieuwe Overijsselse te gekke muziek laten horen. Awesome. Dat zometeen. Geen nieuwsrubriek, want dat hebben we niet. Maar uit de kast met Leon. Want Leon wil eigenlijk elke uitzending graag een keer uit de kast komen. Yep. Leon, nog even één keer. Dat blijven we gewoon aankomend jaar nog gewoon doen. Even de context van uit de kast met Leon. Ja, precies. Wel eventjes even aangeven wat het is. Hè. Precies, dus, dat niet alle mannen van Deventer denken. Oh, die Leon. Daar kunnen we nog een keer aan. Mogen ze gerust denken hoor. Ik bedoel, ik snap ze wel. Ik ook. Maar het idee is dat Leon hier in drie grote vinylkasten echt ontzettend veel vinyl heeft staan die hij de afgelopen jaren heeft verzameld. Waaronder veel vanuit Pampus, ja, ook ja. Heb ik onthouden. Maar ik heb dus ook in die tijd ook heel veel promo's gekregen. Ja. En daar zit wel eens interessant materiaal tussen als in zijnde, what the fuck. Oké. Okay. Dus. Dat is, en wat heb je nu gevonden? Dit is een plaat, dat heet Quake en Let's Go Boom EP. Is het net zo hardstyle als de vorige keer? Oh nee, wat was dat meer? Happy Hardcore? Nee, deze is eigenlijk wel een leuke. Ik heb alle tracks even geluisterd. De ene is drum en bass. De andere is dan een beetje wat meer housey. En deze die is een beetje dubby. Dit is Wormhole Records. Wormhole Records. Oh, en het e-mailadres, die zal binnenkort verdwijnen, denk ik, is wormhole@xisvooral.nl. Dus als je deze plaat wil boeken, dan moet je snel zijn. En er staat geen jaartal bij. Dat is dan wel helaas heel jammer. Maar ik denk dat het uit 97 komt. En toen was jij 40 net geworden, denk ik. dat is de verkeerde Leon. Ik moet nog wel eventjes wennen aan de juiste effecten. Ah joh, over een paar maanden. And it's gone. Oh, dat is ook the computer says no. The computer says no. Hey, ik zeg, gaan we luisteren naar. Ja, zullen we erin knallen dan? Kondig hem aan. Quake met Let's Go Boom. And who shall save the human race? De juiste knop op. Who shall save the human race?
Dennis heeft altijd wel trick. Ja, oké. Dit was een, lekkere track hoor, Leon. Ja, deze heb ik dus eigenlijk nooit gedraaid. Want deze heb ik waarschijnlijk nooit gedraaid, want ik heb hem eigenlijk één keer geluisterd. Denk al, nee, is niks. Nee. Ik gooi hem weg. Weet je? Maar als ik hem nou hoor, dan denk ik van, hey. Oh. Zonder dat ik mezelf ook enige vorm van credits wil geven, is dit precies de reden dat ik vond dat we dit moesten gaan doen. Ja, precies. Ja, omdat er gewoon heel veel van dit soort pareltjes in die kast voor jou liggen. Moet je eigenlijk ook even luisteren, dit bijvoorbeeld, deze. Oh ja, Jungle. Vind je Jungle? Ja, dit dan... is wel nice hoor. En dan, ja, die andere kant is ook nog wel een beetje, kijk, dat is dan... Dat is een beetje UK. Garage. Two-step garage. Dat vind ik, dan wel weer vet. Dat denk ik van, waarom heb ik die toen die tijd gemist? Ik weet het niet, Leon, waarom ik dat heb gemist. Nou ja, oké, dat was vroeger. Dat was eenmaal... De kleine choco. Oké, door naar het volgende punt. Nou ja, we zijn al aangekomen bij de laatste 10 minuten van deze KoekenFM radio uitzending. Gemaakt door Leon en Dennis. Want straks nemen Harold en Pim het over. De nieuwe radiomakers. De echte nieuwe talenten. Voelt toch een beetje als de nieuwe generatie, vind je niet? Ja, ik vind dat ik eigenlijk voel me eigenlijk een beetje als oude lul, weet je, dat sokje aan het doorgeven. Ik hoor je dat, hoe oud ben je eigenlijk? Ik denk net zo oud als jullie, of jonger. Daar gaan we het zo nog wel even over hebben. Ja, of Mike, hè? Leeftijden moeten altijd of Mike worden genoemd. Ja. Hey, we zijn aangekomen bij de allerlaatste rubriek van deze uitzending en dat is de evenementkalender van Deventer en omstreken. Ja, want over mijn ergernissen gaan we niet meer beginnen. Oh, wacht, we hebben nog de ergernis van Leon. Nou, kom maar door. Wat is je ergernis in 2 seconden? Telefoonverkopers. Moet je gewoon totaalverbod telefonische verkopers beter, stond er in de krant. Dat vind ik, ben ik helemaal mee eens. Want? Volgende punt. Ik ben gewoon... dus. Maar... Wat is er met ik word op mijn havenklap gebeld. Net dat uitzending begon. Ja. energie kopen. Ik zeg, rottig op met je energie, jongen. Ik ga wel fietsen. Okay, je punt is dat je vindt dat telefoonverkopers vervelend zijn. Naar jou. Dan moeten ze afschaffen. Oké. Hey, dan gaan we nu door met de evenementkalender, als je het goed vindt. Precies. Dat vind ik namelijk wel leuk. Probeer je radio evenementen te maken. Ja, evenementen, ja. Hey, we beginnen vrijdag 1 maart. In de hip. Nou, ja. Met Mattie. Thomas, die gaat er draaien. Thomas met zijn van Mil. Woep, woep. In de hip. Ja, nou, kijk. Als Thomas draait, is altijd dansen is gegarandeerd. Ja. Ja, dan moet je bij zijn. Ja. Moet je meemaken. Ja. Nou, in de hip. Vanaf 11 uur moet je bij zijn. Zaterdag 2 maart is de Monkey Jam XL. Vet. In Burgerweeshuis. Dat wordt echt een gruwelijk groot feest. Monkey Jam, voor degenen die kennen, top, een groep te gekke muzikanten die af en toe bij elkaar komen en enorm gaan jammen. Doen ze normaal in het headquarters of bij het Vogeleiland of op andere plekken en nu dus in het Burgerweeshuis. Dat is afsluiting van de tour, hè, die ze van de winter hebben gedaan. Afsluiting van de Monkey Jam Winter Tour. Ja, het is gewoon echt super tof. Ja. Als je ook maar enigszins van muziek houdt, ga je daar naartoe. We zijn er een keer geweest, want het was echt te gek. Ja, dat is echt cool. Dus dat is tof. En als je dan heel brak bent van die 2 evenementen, is er zondag 3 maart carnaval in... Jee! Willep Achterhoek. Yeah. Ja, dames en heren. Want KoekenFM is radio voor iedereen. All inclusive, zelfs voor de Polonaise. Ja, maar dat is wel hoe het is. Dus, ja precies. Ja. Ja. Ik vind het mooi. Jij bent erbij, hè? Ik ben erbij. Ik maak daar foto's, jurering, alles. Jurering. Ja, jongen, alle uitingen, alles, weet je wel. Leon heeft interesseert ja, oh, wat is dit voor een donkere kant hier? Vertel me eventjes wat je doet daar aan de mensen. Oh, dat is vanaf vroeger uit. Okay. Dus ik ben een jaar, ik ben zelfs Prins Carnaval geweest, jongens. Wel, hè? Ja. Alaf. Ja, dus. Daar maak ik dus radio mee. Ja, volgende. Weekend erna. Op de vrijdag is er bij het Burgercafé de Kunstbende. Ah. En wat is dat? De Kunstbende? Ja. Ja, dat is voor een aanstormend nieuw talent uit Deventer en omstreken. Mm-hmm. Die doen mee in een competitie voor het grotere Kunstbende van Nederland. Dit zijn voorrondes van de DJ-contest volgens mij. Cool. Ik weet niet, Harold, jij hebt er wel eens mee te maken gehad, toch?
met de kunstbende? Dat klopt. Ja? Ja, ik heb ooit stage gelopen bij kunstbende. Heb jij gelopen? Ja? Ja, zeker. Wat is er van jou geworden toen, dan? Toen de Sluwe Vos nog het jaar won als DJ. Jeetje. Echt waar? Zeker. Dat was het jaar van de grote jongens. Sluwe Vos, Harold de Boer. Ja, het is wel allemaal... Ja, goed, volgens mij is Koen, de broer van de Sluwe, groter, toch? Die is sowieso groter, ja. Letterlijk, ja, maar echt veel groter. Zelfs groter dan Harold, of niet? Ja. Ik moest omhoog kijken toen ik praatte. Ja, heel okay. Ongemakkelijk. Maar daarover later meer in jullie show. Ja. Dus. Hey, zaterdag 9 maart gaat er iets dubbelops plaatsvinden. Zaterdagavond om 8 uur is Clash in de Lewiniskerk in Deventer. Daar mag je zelf een bijdrage. Ik mag plaatjes draaien, ik mag presenteren en hosten met Vondst samen met Burger. Alweer Vondst? Maar ook met Burger en de Schouwburg en het orkest van de Oosten. Dus dat wordt echt enorm. En het is een klassiek stuk wat wordt opgevoerd door Orkest van het Oosten. Maar het wordt omlijst door een gekke DJ die het gekke plaat gaat draaien in de richting van neoclassiek. Dat ben ik dus zelf. Dus dat is sowieso enorm de moeite waard. heb je nog een... Ja, goed zo. Dankjewel, man. Hey, en, maar gedurende het concert gebeurt er van alles. Er is een VJ die het gekke dingen gaat uithalen met de ruimte. Je kan tussen het orkest gaan zitten. Ja, het is gewoon een bijzondere ervaring. En wat ik heel bijzonder vind is dat mijn ouders komen. Dus ik ben eigenlijk nu al best wel zenuwachtig. Daarna is er in het Burger een nachtparlement met Stranger. En dat is heel erg fijn. Ja. Want dan kunnen we even alle zenuwen wegdansen. Ja. Ja. Strange, en dan op zondag 10 maart, de verjaardag van mijn vader... genoeg persoonlijke informatie, is er om 3 uur het Ensemble Extraordinair in de Perifeer. Dat is onze buurman hiernaast op het havenkwartier. Shout-out naar de buurman. Dat is sowieso altijd heel erg tof. Daar moet je sowieso heen. En dan is er op maandag 11 maart weer een Koekenfam. Dus dan is het cirkeltje rond. Ik kijk er nu al naar uit. Nou, dat was hem dan. Jij kunt gewoon 10 minuten vol lullen in je eentje gewoon. Ik kan veel langer vol lullen. Veel langer vol lullen. Hé, hey, maar dankjewel Leon dat je hier ook was vandaag. Hey, fijn om Dennis bedankt. Samen deze uitzending te maken. Dennis, bedankt. Wil je nog kwijt? Nee, ik wil nog zoveel kwijt, maar niet aan jou. Oké, dan. Nou, daar hebben we het dan straks nog wel eventjes over. Kan je niet alles geven, hè? Het zijn andere mensen die mij ook nodig hebben. Dat is ook zo, ja. Ik ga het niet hebben over wie. Jongens, jullie hebben over 5 minuten jullie eigen radioprogramma. Ja. Dit zielige programma is straks klaar. Hè. Mand! Ja, Mand, ja. Ja, let's keep it Mand. Laatste track, Mickey Pierce van zijn 100 Smiles EP, volgens mij het nummer SAD Sad. En ik hoor iets... Ja, dat komt omdat je dingen aan hebt staan. Je hebt nog iets in de achtergrond. Oké. Dan gaan we nu naar Mickey Pierce. Dat was hem dan. Keep it cook en tot over 2 weken. Tadaa. En blijf hangen voor na de reclame voor de volgende jongens, hè. Poppen het Overijssel. Met Pim en Harold. Yes.
Ja.